Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Joep met optredens van de Hunch en Tim O'Riordan. De bands Drôvich en AJ Plag en New Frqnc. En we praten mee Meindert Talma. Noardewyn live, Noardewyn live, Noardewyn live, bij Willem de Vries. We've been friends for long enough, and now that I know you, I need you to come over. I've been waiting for a taste of love. I need you to know me. Ooh, baby, come over. I think we've been friends for long enough, and now that I know you, I need you to come over. To know me, ooh baby, come over. Would I turn you up, leaving myself bare?
Azes praten we even met ze. New Frequency. Er zitten wat Friesen in. Onder andere Sietse Huisman, de drummer. De dame, de jongeres, komt uit Amerika. Wennet ze wurg in Engeland. En we hadden ook nog een Italiaan bij. Nou goed, bij z'n allen meidjes een fantastische muziek. Straks het verhaal. Azes zegt het verhaal van een fantastische bluesjongeres. Ze wennet in Grollo. Je zo'n hartstikke ze on-Nederlands goed. Ze maakt blues, mooie albums en ze had een bijzonder verhaal. AJ Plag, live in Noardewyn. Every battle curved in my skin, it won't define me or who I am within. Broken pieces shattered my soul, but I'm breaking free, babe. Yeah, I'm breaking free, babe. Shining through the storm, memories haunt me. Through the silence of change, sometimes I'm drowning into the darkness again. Harmony's growing with each rising sun, but I'm breaking free, babe. Yeah, I'm breaking free, babe. Shining through the storm. Oh, my. It became a part of me. And oh, I won't let it kill a dream. I dance with sorrow, embrace the fear. Contentment's rising where pain has been. It's a part of me. Shining through the storm. Oh, my. It became a part of me. And oh, I won't let it kill a dream. It's a part of me now. It's a part of me now. It's a part of me now. It's a part of me. All the way uit Grollo, want daar wennet zit je weer. AJ Plag, fantastische bluesjongeres hier uit Nederland. Straks het verhaal ervan. Maar nou eerst een oorverhaal. Een nieuwsgierig verhaal, want zijn 20e album is uit. Ik had toen Meindert Talma en het album Gezinsverbijstering. Ik trof hem, het lange interview zit wel op youtube.com/Noardewyn. En hij vertelde over de treden in een cyclus van boeken en cd's. Het muzikale verhaal, het geerwerkje met muzikanten al meer dan 28 jaar en de plannen van het komende jaar. Meindert Talma, zijn verhaal over het album en boek Gezinsverbijstering. Jan Herma was een slimme jongen, die woonde in het Friese Burgum. Hij hield van luisteren naar Britse punk en met zijn vrienden windsurfen. Nou, dat kijk ik wel op zich wel onder songtitels. Want songtitels zijn echt vandaag de hartstikken in het boek. Dus had je bijvoorbeeld gezinsverbijstering, dat is dan... je kreeg verkering en dat ervoor hier een orenverkering, komt ik in het boek voor en ik op de plaat. En dan wie ging dan together in de stad en verhuisde dan uiteindelijk naar
Zuidhoorn om daar onze eerste baby te krijgen. Maar bijvoorbeeld er ben titels of versjes en hartstikke oer. Bijvoorbeeld Peter Pontiac, de bekende tekenaar die ik voor mij een boek door een omslagdien had van zijn kriebelvisje. En Gumba, die hebben we together een tour met die hier toen het omslagdien van Leo Verstumper, de platen voor. Dat ik dan bij een veske oer, hoe is hij het mem hakken een veske, dat ze hun wordt bang meidje dat ik de verkeerde keuze maken ga om het artiestenbesteden zaal te verkleden. Nou, noem eens oer de Squanouders, Hot en Nooie Duveltje Trekken Riemersma, mijn eerste Greestalige nummer. En dan even zien, nummer o tennisje, dat heb ik toen bij de vorige verdienen, dat we dan vaak tennisje weer. En het laatste nummer, wat de meeste aandacht kregen had, dat is dan de ballade van Jan Herma, die is een loodsman van 1890 en 2001. En die had een eind aan zijn lippen maken begin 2002. En dat weer een heel bijzondere kerel uit Burgum. Die hield van Britse punk en surfen en is toen naar Grens gegaan, had er studie psychologie dingen en toen bekend werd met zijn band Dandruff, een punkband. Dat kon net echt volhouden, omdat hij had volle druk om met de 12 platen te slagen. Hij toen eerder een studio begon in Grens, studio Pet Sound, en had ik dus op 12 platen verhoedoeker opnam. En ik had het al hier zien hoe hij het steeds zweden kreeg qua zijn geestelijke gezondheid had ik een beetje in het veske verwerken. En dat is een hele lange bladen worden van bijna 10 minuten. En die is er wel het meeste oppikt, ik door de pers. Jan verhuisde naar Groningen voor een studie psychologie. Als hij thuis kwam van colleges, begon voor hem het maken van muziek. Nou ja, het is wel goed om de eerste 2 delen te lezen en te jaren, want Dan snapst het is beter. ja, daar had ik de achtergrond van mijn aankomst in Soesterveen en het zeg maar, studentenleven en dat ik zeg maar, kennis met de hobbyrockers, met Jan Pier, Brans en de Bransjes en Monique zouden dat op zich het van mij wel heel mooi om echt de voorkennis te hebben van wat. Maar op zich het wel een op hemzelf stingend project. Dus ik ben gewoon leerten en hartstikke proza over een jonge man die hem settelt op het platteland en avonturen beleeft en zulke dingen. Dat, Ja, ik ben nog dwaande mij en ik ga nog wel drukken nog, maar ik wil nog een nieuwe plaatmeisje dit hier nog. En die moet dan komt hier uitkomen, ja. Look up, child, the world is born. Shoes untied, and your soles are worn. Windows are rolled down. Sun is rising high. Windows are rolled down. I'm fixing to die. Cornrows have companion feet. It's rocky road and this steering wheel. Who do you call to ease your pain?
out to sea. Miles ahead, torn us apart. My newfound faith and my broken heart. Windows are rolled down. The sun is rising high. Windows are rolled down. Feel that wind rushing by. Windows are rolled down. Moon is at the door. Windows are rolled down. Think it's time for me to go. Ja, ze komen van, ja, je weet het wel, de andere kant van de Noordzee. Hoe heet het er ook alweer? Goed, de Hunch. Wat mooi dat ik internationale gasten heb, want ik kan even met een Amerikaanse zangeres praten. Dat doe ik even via deze meneer, Sitse Huisman. Die kijk al heel lang als muzikant. Is een prodder op een paard, met onder oren drumpraat. Dan had hij hele mooie verhalen onder oren met Cesar Zuiderwijk. Hij is actief op internet, maar vooral een fantastische muzikant, fantastisch mens. En wenachtig op het Friese platteland nog steeds zit, hè? Ah, in Rauwert, hè? In Raad. Ja, wist. Ja, zeker. Dit is een man van de wereld. Heeft ooit wagen om de provincie nog eens uit te gaan, of net? Ja, vroeger, maar ja, ik blow lekker hier. Ja. En bist nog wel eens een paard met Wilke Alberti? Nou, toevallig had ik juist met Harry Volendam in de studio zitten. Daar hebben we dus 2 nieuwe steken opgenomen. Ja, leuk. Maar goed, je wordt een hele ooromlering. Vertel even, New Frequency. Ik had al een beetje gedraaid op de radio. Wat is het? Een band, een project? Hoe maakt dit zin? New Frequency is eigenlijk een samenraapsel van de band The Pact van Tico, Ronald Jonker, de bassist en ik. Selina Albright en Gianni Fancini. Wij hebben ooit in Italië te Gere werken met een paar toffe shows. En toen tochten we, dit bundelen we samen. En toen ontstond eigenlijk deze band. Maar onder een nieuwe naam. Dus het is een samenwerking van 3 entiteiten die nou 1 entiteit binnen. New Frequency. Ja, ik moet het toch even weten, want er is ook natuurlijk een praktische kant onder de zaak. Ja. Hoe maakt je in muziek? Nou, internetwerk. Je ben je net al in zijn maar, hè? Het is echt een heel internationale ploeg is het eigenlijk. Hè? Want Selina komt uit Amerika. Ja. Wennet inmiddels in Londen. Gianni wennet in Italië en de rest in Nederland. Dus, maar hoe heim het? Fantastisch. Ja, nee, maar via internet of zo? Of doe je mijn live sessies? Of boek je een vakantiehuis ergens in de Belgische Ardennen? Nee, wij hebben wel maar regelmatig shows die we doen. Dan komen we together, zoals dit weekend ook. Dan spelen we dus in Bedij. En morgen spelen we op een festival, op een jazzfestival. Regelmatig komen we together om nieuw materiaal te betinken en op te nemen. En zo heb ik een fantastisch album maken. Deels in Italië opgenomen en uitwerken. En deels hier in Friesland. Ja. Eerste single, dat wie het eerste noemen van wat we krijgen spelen, die is als eerste single uitkwam. En dat het gelijk al de top 100 in Amerika hellen. Dus, fantastisch. Ja, dat is waanzinnig, joh. Dat is waanzinnig. Ja. Het is van alles wat een beetje funk, er zit wat jazz in, van alles. Hè? Het swingt. Ja, het is funk, soul, nieuw soul, verzin het maar. Ja. Doe er maar 5 stickertjes op. Het is eigenlijk wat wij leuk vinden om te doen. Zo is het eigenlijk ik begon. Ja. Kleur bekennen. Goed zo. Mike Bloer. Ik ga even naar mevrouw Albright. Welcome to the show. Thank you for having me. Thank you for speaking English. I understood most of that, though. I try a little bit. Yes, I appreciate it so much because we all speak different languages, so it helps to know English. You moved to London. Why? Because of your music career? No, actually, God sent us there, and then actually it became a really good thing. Now I have a residency in London every month, where I perform at a place called Soul Mama. It's a beautiful venue, and my solo career is doing well. And then I get to play with my
My brothers, my musical brothers here of New Frequency often as well. So it's really, really fun. Yeah, because I saw some sound checking, and you have fun with each other. I think that's the basis of all. Eh? It really is. It's love and it's fun, it's family, and we take care of each other as much as possible. So it's really cool. How did it start with you with the singing? I've been singing since I was 2 years old at home, and then I became professional at 16. And now I'm a solo artist as of 2010 is when I decided to really do it full time. Yes. The same kind of music, or more poppy or jazzy? I do it all. I like jazz. I started in jazz, and then I did a little bit of EDM music, and now R&B, soul, for the most part. But I like to do it all. I love all kinds of music. How do you create the music with this band? Because you all live separate of each other. It's very hard to organize something like practicing. Well, we know how great we sound together, so we made the effort to come together and do a studio jam where we said, let's just see what happens. And that was in 2023, March of 2023 already. Time flies. And yes, I know, it's crazy. And so we came up with the new record that's coming out this year called Waves of Change. And we're super excited about it. But most of the time, we'll jam wherever we are and new things come out of it. So it's a beautiful thing. We come together and the music just flows. How important is London for you as a musician? Is there a strong music scene where you're a part of it? Absolutely. And because I'm from America, I'm considered exotic and new and fresh in London. So the doors will be open for you? Doors are open. The phone is ringing, and it's been a beautiful, beautiful thing to be out here in an environment that appreciates me even more than America did. Yeah. And it brings you to Friesland. Yes, I know. My family brought me. We come here all the time. Did Sietse learn you some Frisian or not? A little bit. Half dat je er bent. Ronnie taught me that one, and then you taught me bathroom, but I forgot what it is. We're not going to talk about that. I know how to say Leeuwarden. Happy to have you here, de whole band. Jongens, ja, want dit is live in Noord. Ja, fantastische band, geweldige muzikanten. Heel internationaal, maar je hoort dus in Ljouwert in Friesland in de Noardewyn studio. New Frequency. The things I've held on to now suspended in the air, I can't find who I was or who I am. What is this place I'm in, and how do I get back down there? Just to stay out there, out there. You say jump, I say how high. Trust in your path when it doesn't feel right. Eat my words to make my amends. When I don't feel it, I just pretend to care. Are you still here? Tell me you're still in the lead. Outside myself, can I hold you close to me? Are you still here? Have I tripped myself again? Outside my shell, how will I know who to be? When free doesn't feel free. Strong wind brushes on my soul tonight. It reminds me there's no gravity.
hope you love this song called We're Here for the Party. And we are New Frequency. Break out all the champagne. We came up since the last time we got together. Hey, it ain't nothing but a thing. You don't have to spend the damn thing, 'cause it's been forever. We're here for the party. We're gonna be up all night. We're here for the party. We're gonna slip in if you do it right. We're so glad you came. Don't you bring your own libations, no. There's enough to go around. It ain't no everyday occasion when you come back into town. Woo! You can wear your black shoes. You don't need to make an excuse to, 'cause you're among family. Hey, did you sleep this afternoon? We can do it like we used to. I know you understand me. We're here for the party. We're gonna be up all night. We're here for the party. We're gonna sleep in if we do it right. We're so glad you came. You don't need an invitation. Your heart is your ID with me. And you know family's always welcome. You might as well have a key. It ain't no everyday occasion. Come back into town. Yeah. We're gonna be up all night. Oh, yeah. We're here for the party. We're gonna slip in if we do it right. We're so glad you came. Right about now, we need to hear you, see you, feel you, dancing and clapping your hands. Can you do that? Come on, jam with New Frequency. All right, bring in that groove. Here we go. Hey, hey. Come on, team, go. All right, Gianni, come on. Ronnie, Ronnie. Yeah. Nope. Blanket. Ja, wat een muzikanten. New Frequency. Maar Sietse Huisman natuurlijk hier van het Frieske platteland, om het zo maar zo te drukken. En, maar een internationaal zelfskip. Fantastisch om ze Joert in de studio te hebben. Vind ik eigenlijk van deze gast. Ik ren even naar haar tuin en bij haar bankje zitten. Mevrouw Plug. AJ Plug heet ze. Ja. Alexandra Jolanda, geloof ik. Hè? Ja. Zakken we er bijna doorheen? Ja, bijna. Ja. Heel voorzichtig praten. Ja. Hoe is het met jou? Ja, heel goed. Ja? Ja. Album is inmiddels alweer een tijdje geleden uitgekomen. Vorig jaar volgens mij. Hè? Ja, eind oktober. Ja. Underneath Your Skin. Yes. Wat is het verhaal van die plaat? Ja, het is eigenlijk een ja, hoe zeg je dat? Nasleep. Ik ben nogal ziek geweest een paar jaar terug. Dat weet denk iedereen wel. En ik heb daar toen een album over geschreven. En het laatste album kwam ik achter dat kanker niet uit je leven is als je zeg maar genezen bent. Zeg maar. Dus het gaat wel degelijk weer een beetje daarover. Maar niet negatief hoor. Nee, maar ik kan me wel voorstellen als je het één keer hebt gehad dat je het
gevoelsmatig altijd blijft houden of zo? Ja, ik heb geen slokdarm meer. Dus ik word er dagelijks mee geconfronteerd, zeg maar, met eten en zo. Dus, maar niet, ik ben er niet negatief onder, laat ik zo zeggen. Maar je bent artiest en je bent muzikant, je bent zangeres. Ik kan me dat heel goed voorstellen dat je dat op een of andere manier wel wil vertellen op een plaat. Hoe vertel je het eigenlijk? Ja, zit hem dat in de sfeer van de nummers of echt textueel ook? Ja, textueel. En de sfeer natuurlijk van de muziek. Het is natuurlijk de combi van, hè. Ja. Nee, het is juist fijn voor mij om het op deze manier een plekje te geven. Ja, maar hoe heb je de plaat gemaakt, zeg maar? En geschreven? Doe je dat alleen of heb je dat met andere muzikanten gedaan? Ik begin, zeg maar... ik kan geen akkoordjes dingetjes doen. Maar ik ga op de piano zitten en Klaas, mijn partner, die helpt mij verder. Zo, en dan komt de band erbij en die helpt ons weer verder. Ja. En zo gaat het dan. Zo bouwt het steeds een laagje op als het ware. Ja. En wie zegt nou van jullie van het is klaar? Want dat lijkt me altijd het moeilijkste met nummers schrijven. Wanneer is hij klaar? Klaas. Ja, hè? Ja, Klaas. Ja. Ik kan nog wel eens... misschien kunnen we nog... weet je, ik hoor dit, weet je. Maar nee, meestal... Ja, samen eigenlijk wel, hè. Samen, ja. Of het loopt heel erg uit de hand, dan beslis ik zelf. Kijk, zo, nou goed. Je bent een fantastische zangeres. Wanneer ben je begonnen met zangen en zingen? Echt heel jong? Ja, ik denk dat ik... echt een eerste beentje was pas dat ik 20 was of zo, ergens in mijn 20. Gelijk al blues? Nee. Maar ik kom wel een beetje uit de rockscene en zo. Een beetje underground muziek. En, dat luisterde ik allemaal. Maar ook wel Rory Gallagher. Dat was het eerste concert waar ik ooit van mijn leven naartoe ging. Ik wist helemaal niet wie het was, maar ik mocht met mijn broer mee. Dus dan ga je mee natuurlijk. En zo verdaag je er een beetje in eigenlijk. Hè? Maar ik ben niet bewust blues of zo. Dat vinden mensen van mij. Ja, bedoel, het was er gewoon. Ja, ik bedoel, zo ontstaat het ik doe dus. lekker mijn ding en ik maak muziek. En zo is het voor mij. Ja. Plaat is uit, 2025. Wat zijn de plannen verder? Ja, veel spelen, neem ik aan. Ja, we hebben hele leuke optreden staan. Dus daar zie ik erg naar uit. Dat vind ik, dat is het leukste natuurlijk. Hè? Ja, wat doe je het liefst? Zalen of toch ook wel de festivals? Ja, de combi is juist leuk. En dit vind ik ook leuk akoestisch. Ja. Dus de hele... Alles. Ja. Still Alive en... Still Alive en Kicking. Ja, dat is ook... En Still Rocking. Maar dan spelen we dan een beetje meer de blues dan. Ja. Alweer een nieuwe plaat in de gedachten? Ja, ik zit wel weer een beetje... Het zit alweer te rommelen in mijn hoofd. Dus we gaan lekker door. Stel even de band voor als je wil. Sorry, tuurlijk. Nee. On the piano, the beautiful Nina van Belen. Hey. Solo gitaar, Sebas Vlademan. On the... De cajon. On the cajon, Tommy Parker Jr. Hey. The beautiful backing grounds van Frqnc. Ja. On the bass gitaar, Roelof Klein. Yo. En mijn partner en slaggitarist Klaas Kuit. En zeg je het jong. En optreden. AJ. Moet ik nou AJ of AJ zeggen? Wat jij wil. AJ Plug, live in Noardewyn.
bleed. You just cut away the father and the grief. As I watch you go with thunder, I'll help you try to breathe. I'm the angel, I'm your guardian, I'm here. Every time you wander, every time you bleed, I'm the angel, I'm your guardian, I'm here. I'm the angel, I'm your guardian, I'm here. Every word you told me captured all your pain. I'm sitting here all broken, feeling vain. The bitterness inside you, the darkness in your eyes. We're tangled in this mess, how can we survive? Or maybe I'm too selfish, maybe I'm stone cold, maybe I don't wanna feel it. What's hurting you the most? So spit it out. What you're holding in underneath your skin, yeah, yeah. Let's try and fix what's broken, undo the things we said. We're caught up in this mixed emotions mess. Regrets stack up like shadows, but hope flickers a flame. Our love somewhere inside, we gotta break the chain. Or maybe I'm too selfish, maybe I'm stone cold, maybe I don't wanna feel it. What's hurting you the most? So spit it out. What you're holding in, what's underneath your skin. Gotta set your spirit free with every shout, so your wounds can heal. Baby, I'm still here, yeah, yeah. We gotta keep on moving till we find a remedy. And through the waves of fire, I will still be here, yeah. Or maybe I'm too selfish, maybe I'm stone cold, maybe I don't wanna feel it. What's hurting you the most? So spit it out. What you're holding in, what's underneath your skin. You gotta set your spirit free with every shout, so your wounds can heal. Baby, I'm still here. You're my world, you're everything. You spit it out. What you're holding in underneath your skin. Say
wounds can heal. Wauw, wat een stem. Ja, ja. AJ Plug of AJ Plug. Het is bekend hoe ze het nemen wordt. Ze wennen het in Grollo. En ja, wat een stem en wat een verhaal ik trouwens. Want ja, behoorlijk hersteld van een hele erge ziekte. En dan hier gewoon zitten met ja, een zo'n band. Fantastisch. Goed. Kijk, ik zit van deze heren. Die komen van abroad, noem ik het maar even. The Hunch. What's your name? Chris. What's your name? Bob. What's your name? Mick. Tony. And how long do you play with each other? Oh, since around about 2017. Wow. Yeah. How did you find each other? Well, we've known each other for years. The three of us used to play in another band, a soul band, up until for 30 years before that. But we've always known Chris for a number of years. And as I say, Chris used to play in another band. And when the Solicitors band sort of wound up after a long time, we thought we wanted to form a little acoustic band. Just for a bit of fun, yeah. Playing around the pubs in Yorkshire where we live. And now playing in Holland. But we've sort of expanded now, and people seem to like what we do. Oh absolutely. And we've done festivals now, the bigger festivals in the UK and what have you. So it's developed as it's gone along. Yeah. A lot of folk songs, I think. Yeah, a mixture of traditional folk songs and some contemporary, and we're also doing our own tunes at the moment and writing our own songs. So that's the thing that's expanding. Part of the fun, isn't it? Yeah, part of it. Write your own songs. Yeah. And we've made an album now. Okay. So what's the title? The album's called Released. Does it feel like that? Well, finally. I'm released? Yeah. And good reviews. It's got very good reviews. Yeah. Well, you're great musicians, man, and you have fun doing it. Oh, yeah. Where are you from England? Well, I'm from the northeast of England, near Newcastle. Okay. And the rest of the boys are from Yorkshire, from Wakefield. Okay. And how do you come together? Well, we live fairly close to each other, and we have a rehearsal and a beer once a week. Oh, yeah. Or a few beers. Yeah. A good life. Yeah, very good life. Okay. And now Holland, do you do more foreign countries? We're hoping to, because the four of us are now retired, so we've got a lot of free time. Yeah. We have a fellow Marcus Frost, who's another member of the band, who's coming over tomorrow. Okay. He plays cajon, but he's a lot younger. So he brings the average age of the band much lower. Yeah, you're young in the mind, isn't it? Yeah. Young at heart. Yeah. Good to have you guys. Goed. De Hunch, ja, fantastische muziek, folkmuziek. Met je al een lolmeidje, daar gaat het om in de muziek en dat stralen ze zeker uit. Zeker nou ook in deze studio van Noardewyn Live, de Hunch.
Ja, wat een kerels. Fantastisch. Nou, die komen gewoon even uit Engeland bij. En die ga je nog zitten in de studio. En daar ben je gewoon heel blij van. Nou, deze man, daar wist er echt blij van. Hij komt uit Ierland wijs. Fantastische singer-songwriter. Speelt door de hele wereld. Tim O'Riordan. Am I pronouncing you well? You did very well, Willem. Very well. Welcome to the show. As long as you don't call me too early in the morning, that's the most important thing. Where are you from Ireland? I'm from County Cork, the most further south county. Okay, and you raised there. You learned your first songs there. Born, bred, and fed in County Cork. Yeah. And now playing all over the place. Playing all over the place. Whoever listened to me, I'll go. Yeah. I heard you were a prison director. Yeah, I just worked as a prison guard for 30 years. Okay. But I'm retired now. Yeah. And now playing all abroad. All over, yeah. Yeah. Okay. What kind of songs? What are the songs about? Well, the last album I brought out it's called Taibhse, which is the Gaelic word for ghost or spirit. And the first song I sang, Meindert Barry, is on that album. All that album are about people who never had a song about them but deserve a song. Who's Maggie? Maggie Barry she was one of the travelling community. She's quite well known in Ireland now, but never had a song written about her. And she was the first woman to get out onto the road playing in the 1950s and 60s. Yeah. What do you like the most? Playing in a pub or big venue or in a studio creating new songs? I like a kind of a place where it's intimate and people are listening. Sometimes it's a big hoolie party. I'm fairly versatile. And you like to tell stories, isn't it? Correct. And that's I love folk music. Folk music is about stories and songs and different characters and singing about them and their lives. We talk Frisian. The Gaelic, how popular is it in Ireland on this moment? Yeah, it's very popular. Like it's taught in the schools, and then up along the west coast of Ireland, we have places where the people would use the Gaelic language as their first language. Okay. We have national television, which is very good, a Gaelic channel as well. Yeah. So the government are supporting the language very well, and we have a lot of pride in the language as well. Yeah. This year, what are the plans? Playing? Playing, yes. Lots of playing at home in Ireland. A few tours planned. Going to America. Okay. Hopefully, if Mr. Trump will let me in. Don't tell him I'm coming. He's not Irish, isn't he? No. Maybe better for that. Good to have you on the show. Hij gaat voor u spelen. Dit is hem live in Noardewyn. Fantastische muzikant, mooie teksten en een verhalen vertellen. Tim O'Riordan. Here's my song, The Heart of the Song, for Meindert Barry. Meindert Barry was a member of the Irish travelling community, probably the first woman to get out onto the road busking, played her banjo, got eventually discovered by Alan Lomax and made some wonderful recordings in the 50s and 60s. Most of those have been remastered now. Never had a song about her, she has now. Here's The Heart of the Song. Well, they called her the Queen of the Gypsies, the Lark from Cork's Peter Street. Said she'd charm the birds of the bushes with a voice so melodious and sweet. At fairs and football matches, from Puck up to Ballinasloe, for to sing on the street, no one could compete with Meindert Barry and her banjo. I've done millions and millions of miles, and the road it was weary and long, but wherever I'd go, everybody would know I went straight to the heart of the song. Yeah, she sang through the fair and the market, for the exile out in Camden Town, in New York, Chicago and Boston, how she filled the night air with her song. The banjo slung over her shoulder, she'd strike a few notes now and then. 'Twas unique and apart, captivating the heart, to hear Meindert Barry sing. I've done millions and millions of miles, and the road it was weary and long, but wherever I'd go, everybody would know I went straight to the heart of the song.
Here's to Johnny, Pecker and Felix, all the Rainies and Dohertys too, Ted Fury and all of his young lads, Michael Gorman who travelled with you, all the Cashes, the Dunns and the Keenans, John Riley who gave us the song, who along with the Queen Margaret Barry were the greats of the travelling clans. I'd done millions and millions of miles, on the road it was weary and long, but wherever I'd go everybody would know I went straight to the heart of the song. Yeah, millions and millions of miles, and the road it was weary and long, but wherever I'd go everybody would know I went straight to the heart of the song. I went straight to the heart of the song. Thanks very much. Tim O'Riordan's my name, from County Cork. And here's a song from County Cork called Johnny Jump Up. The story of a cider that was available down in East Cork about 100 years ago. It was made down in the distillery that make all the great whiskies today, where they make Jameson, Powers and Paddy whiskey. They decided to branch out and start making cider. They made a huge mistake. They stored the cider in the old wooden whiskey barrels. And there was whiskey inside in the barrel and inside in the wood of the barrel, and the whole thing fermented and ended up like rocket fuel. Nobody's quite sure the alcohol content in it, but it drove people absolutely loopy. And here's the story of some people that went and drank it. Johnny Jump Up. I'll tell you a story that happened to me. One day as I went down to Youghal by the sea, and the sun had been bright and the day had been warm, says I one quite pint wouldn't do me no harm. I went in and I called for a bottle of stout. Said the barman, I'm sorry, all the beer is sold out. Try whiskey or paddy, 10 years in the wood. Says I'll try cider, I heard it was good. Oh never, oh never, oh never again, if I lived to 100 or 110. For I fell to the floor, I couldn't get up, after drinking a quart of the Johnny Jump Up. After lowering the third, I made straight for the yard. I bumped into Brophy, the big civic guard. Oh, come here to me, boy, don't you know I'm the law? I upped with my fist and I shattered his jaw. He fell to the ground, his knees doubled up. 'Twasn't I hit him, 'twas Johnny Jump Up. And the next thing I met down in Youghal by the sea was a poor man on crutches. Says he to me, I'm afraid of me life, I'll be hit by a car. Help me across to the railway man's bar. After drinking 1/4 of the cider so sweet, he threw down his crutches and he danced on the street. Never, oh never, oh never again, if I live to 100 or 110. I fell to the floor and I couldn't get up, after drinking a quart of the Johnny Jump Up. A man died in the Union, his name was McNabb. We washed him, we laid him outside on a slab. After O'Connor his measurements to take, well his wife took him home to a bloody fine wake. 'Twas about 12 o'clock and the beer it was high. The corpse sat up and says he with a sigh, I can't get to heaven, they won't let me up till I bring them a quart of the Johnny Jump Up. Never, oh never, oh never again, if I live to 100 or 110. For I fell to the floor, I couldn't get up, after drinking a quart of the Johnny Jump Up. Oh
ever, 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 ever again. If we live to 100 or 110. For he fell to the floor and they couldn't get up. After drinking 1/4 of that Johnny Jump. Tim O'Riordan, ja, dat klinkt internationaal en dat is het ook. Het zit er haast op met Noardewyn, maar we gaan nog een hele mooie uitsmieter. Ik zou zeggen, zet de speakers al vast. Ja, loeder of zachter, dat leer ik even nog niet hoor. Gele, Mike en Max zijn al een periode dwaan met hun eigen black metal formatie, Drôvich. Daar hadden we zelfs al een mooie notitie in de Frqnc Top 100 opleveren. Er komt een nieuw album uit, zo'n 20 februari, had ik het dan goed of niet? Klopt helemaal, 22 februari komt het album Wegen van Pine uit. Ja, want je hebt alles in het Fries. Ja, we hebben alles in het Fries, ja. Is dat nog een discussiepunt, West, of wie dat voor het eerste idee? Nee, dat weet ik gewoon gelijk klaar. Gewoon Fries, dat is uw eigen taal, hè. Ja, want in je soort muziek komt net zo vaak Fries voor, hè? Nou, er zijn meer bands in Friesland die het in het Fries doen. En meestal black metal wel een beetje in eigen taal. Hè. Noorse bands jongen in het Noors en wie jongen dan in het Fries natuurlijk. En toch een hier op zien Vlien weer ondenkbaar. Ik heb geen idee toen. Ik dan net zijn. Maar er wint geen Friestalige metalband. Nee, oh. Ja. Hoe bij elkaar kwam, jongens? Kon je me koren? Ja, we ineens alle twee al wat vrienden met elkaar. Maar net als vaste groep. En Geel en Max die ineens al wat aan jammen zo nou en dan. En ja, ik wil in projectjes zitten die nooit verder kan binnen, zeg maar. Ja, en toen op een gegeven moment zie we een keer bij Geel achter hoe het bier te drinken. En hij zei, ik wil eens wel een black metal band beginnen. En toen zei er, meer en ik uit gekkigheid was ik mij dan. Dus ik zei, jongen, jawel. Nou, en we zijn een paar keer in Overom te stapt. En we gingen al haast een nummerkleer naar de vierde sessie of zo. En toen dacht ik van, gas erachter. Ja. Dan ben je eens wel gedeeld met huis. En dan komt er zomaar een album uit. Hoe zoest de plaat om schroeven wollen? Ben je te lang met de Waan West? Ja, we hebben wel even ons schroeven. Dat is hier is 2, dacht ik. Ja, we hebben wel ons schroeven West. En we gaan ons koffie in de studio zitten. Dus het zit wel een protte werk in. Ja. De teksten en de muziek en de stijl, die beginnen eens alle negatieve emoties die er binnen, die worden wel belucht, zeg maar. Ja, en de shows om hier, we hadden banners van Drukkelhitten en achter me. Dus op zich, ja, zeer geel had een mooi sticker. Oh, mooi. Oh, fantastisch. Ja, de CD dan net, maar dit is de albumhoes. De CD en dan het kleren. Maar een behoorlijk project dus, 2 jaar werken. Nou, het schreeuwen had even te worden, maar ja, daarna je opnemen en het door alleen maar. Ja, het is iets moois worden. Ja. Ik ben er hartstikke grutskop. Oor dan een keer, met de keer ervoor, zelfs nog in de Frqnc Top 100, hier dat ooit voorstellen, Kim? Nee, eigenlijk niet. Pieter Wilkes, Gurbe de Oostra en de Hoenekap. En een nice Drôvich, ja. Noem het 80 stenen. Is toch fantastisch? Ja, prachtig. Ja. Drukte pro optredens, wat Gim dwam, roen op de plaat. Komt er een soort promotour nog? We zijn bezig met een live show te boeken, een release show. Ja. En misschien had Mike dan nog wat meer details over. Weet je maar wat er net? Je hebt het al je nog doen. Ja, we zijn nog on the gong, dus lang net alles is bevestigen nog. Even gewoon je hem volgen op de socials dus. Dat sowieso. Maar we kennen al vast voor jou dat het 21 maart wordt. 21 maart. Dan komt de release show. Drôvich! Maar goed, zo'n 20 februari is hij officieel uit ook, hè? Ja, dan komt er op alle streamingplatformen en YouTube en Spotify en ja. Daar ben ik gewoon als metalliefhebber zeker het blied van. Goed, dit is het laatste muzikale akkoord. En wat voor een Drôvich live in Noardewyn. Tot na weekend. Hoi!